En met de beëdiging van de nieuwe ministers gisteren is er een einde gekomen aan alle speculaties over de reshuffling. Dat stemt vooral Raymond Sapoen, voorzitter van de hervormings- en vernieuwingsbeweging HVB, goed. Volgens hem heeft president Desi Bouterse de juiste beslissing genomen om een vervanging te plegen in het ministersteam. De nieuwe ministers voldoen dan ook aan de profielschets die horen bij de ministeries, zegt de HVB-voorzitter. Hoe zien we dus dat er een aantal ministers zijn aangetreden als nieuwe ministers. En ik ben blij dus dat de president dat extra heeft benadrukt. Omdat de afgelopen 2,5 jaar het altijd goed is wanneer je de revue laat passeren, die beleidsdaden van een aantal ministers, dat je toch een paar vraagtekens kan opwerpen. Bent u tevreden met de nieuwe minister? Nou, dat moet nog blijken natuurlijk. Ik kijk naar de profielschets, die politieke profielschets, die geldt voor een aantal ministers. En ik zie dat over het grootste deel van die linie de nieuwe mensen wel voldoen aan die profielschets, zoals ik dat politiek heb ingeschat. Voor de beëdiging van de nieuwe ministers waren er ook speculaties, al zou minister Mike Noursalim van Binnenlandse Zaken vervangen worden. Sapoen vindt dat Noursalim, die net als hem van de HVB is, wel goed werk heeft verricht en dat er dus geen reden was om hem weg te halen van zijn post. Ja, ik dacht niet dat er enige aanleiding was om hem van post te doen verwisselen. Dus hij moet zijn werk doen zoals dat van hem verlangd wordt volgens de grondwet en we hopen dus dat hij dat nog zo vol mag blijven houden. Op dit moment denk ik niet dus dat één persoon ontevreden mag zijn over de man's performance. Zegt u daarmee dat de andere ministers niet goed hebben performed? Nee, dat zeg ik niet. Ik zeg alleen maar dat je het optreden van een minister in een bepaalde tijd geeft moet plaatsen tegen die specifieke vaardigheden die die persoon moet hebben. En bepaalde bewindslieden hebben dat onvoldoende onder de knie gehad. Hetgeen natuurlijk niets afdoet van de inzet van de personen. HVB-parlementariër Raymond Sapoen, die opgelucht is dat met de beëdiging van de nieuwe ministers er een einde is gekomen aan alle speculaties over de reshuffling.